Het land van reuzen, fietsen, molens, coffeeshops, verzakkende huizen in Amsterdam. Oh ja, en dat rare taaltje. Juist ja. Wat weet jij eigenlijk over Nederland, Nederlanders en het Nederlands? Hallo allemaal, Dutchies to be! Op zondag 8 mei organiseerde ik voor mijn Dutchies to be een meetup in Den Haag. En voor die meetup had ik speciaal een pubquiz gemaakt over Nederland en het Nederlands. En daarin ook een paar vragen over weetjes opgenomen. En sommige van die weetjes waren ook nieuw voor mij. En gisteren bedacht ik me, alle Dutchies to be zouden deze weetjes moeten kennen. Plus alle Nederlanders. Hierbij dus 10 weetjes over die fietsende, blowende reuzen die aan het eind van de dag last hebben van hun keel door de G. Weetje nummer 1. Het Nederlands staat op nummer 40 van de meest gesproken talen ter wereld. Wauw, ja. En er zijn 6000 geregistreerde officiële talen ter wereld. En het Nederlands staat op nummer 40. Ze schatten namelijk dat er 24 miljoen moedertaalsprekers zijn. Dus mensen zoals ik, die dit bij hun geboorte al aanleren. Namelijk 17 miljoen in Nederland, 6,5 miljoen in België, 400.000 in Suriname, nog een paar duizenden op de Antillen, plus ongeveer 5 tot 8 miljoen mensen die het als tweede taal leren. Dus de meesten zoals jullie. Nou, goed nieuws voor mij. In theorie zou ik dus minimaal 5 miljoen Dutchies to be kunnen krijgen hier. Weetje nummer 2. Hoeveel coffeeshops zijn er in Nederland? Wat denk jij? Nederland staat bekend om de coffeeshops. Dus je zou denken dat heel Nederland vol staat met coffeeshops. Dat je op elke hoek van de straat een coffeeshop kunt vinden. Maar nee, er zijn maar 565 coffeeshops. Er zijn 2 keer zoveel traditionele molens nog in Nederland. 1100 windmolens en 100 watermolens. Dus 2 keer zoveel molens dan coffeeshops. En zo zie je maar, niet heel Nederland is altijd stoned. Het valt best mee. Wat we wel veel in Nederland hebben, en dat is weetje nummer 3, dat zijn fietsen. Er wonen 17,5 miljoen mensen in Nederland. En we hebben meer fietsen dan mensen. We hebben zelfs 2,5 keer zoveel fietsen als auto's. Er zijn iets minder dan 9 miljoen auto's in Nederland, maar ongeveer of meer dan 23 miljoen fietsen. Ja, dus dat is 1,3 fiets per persoon. Zoiets. Ja, ik heb bijvoorbeeld al 2 fietsen. Mijn stadsfiets en mijn racefiets. En nog een fiets in Berlijn, die staat daar al 10 jaar. Maar die tel ik niet mee. En hoeveel fietsen heb jij eigenlijk? Zet het in de reacties. Weetje nummer 4. Wat is Vlaggetjesdag? Veel mensen op de meetup dachten dat Vlaggetjesdag de dag is dat kinderen die eindexamen hebben gedaan op de middelbare school horen dat ze zijn geslaagd. En dan de vlag uithangen buiten en hun rugtas eraan hangen. Dat is traditie in Nederland. Als je slaagt voor je middelbare school, hang je de vlag buiten met jouw rugzak. Goeie theorie, maar dit is niet officieel Vlaggetjesdag.
We hebben ook van die kleine vlaggetjes die we in stukjes kaas zetten en worst. En ook in de haring. Want Vlaggetjesdag is de dag waarop de nieuwe vangst van de haring wordt gepresenteerd. Mijn oma vertelde me dat het vroeger traditie was hier op Scheveningen dat de vissersboten een wedstrijd hadden wie er het eerst in de haven kwam met de nieuwe vangst. En nu is het nog steeds zo dat elk jaar ergens in juni de eerste haring wordt gepresenteerd. En dat is dan de nieuwe haring. En dat is dan Vlaggetjesdag. Feitje 5. Een kwart van Nederland ligt onder de zeespiegel. Nederland is een vlak land. Ja, we hebben officieel 1 berg. Het is geen berg. Het is vlak. En een kwart ligt onder zeeniveau. Ja, als jij met het vliegtuig naar Schiphol gaat, dan land je eigenlijk technisch gezien 4 tot 4,5 meter onder de zee. Nou, op dit kaartje zie je welke gebieden onder zeeniveau liggen. Ik gelukkig niet. Ja, maar bijna 60% van Nederland kan wel overstromen als het water stijgt, als de zee stijgt of als het water in de rivieren, meren en polders stijgt. Dus dan verzuip ik nog steeds. Gelukkig hebben we veel dijken, dammen, sluizen, waterkeringen die ons beschermen. We hebben 3700 kilometer aan waterkeringen door Nederland om te zorgen dat onze voetjes lekker droog blijven. Feitje nummer 6 is dat New York City vroeger Nieuw Amsterdam heette. In de 17e eeuw stichtten Nederlanders kolonies overal over de wereld, waaronder in wat nu de Verenigde Staten is. En wat nu New York City is, was toen Nieuw Amsterdam. In de 17e eeuw waren Nederland en Engeland vaak met elkaar in oorlog. En na de 3e Engelse oorlog hadden we een soort vrede gesloten. En in dat verdrag stond dat dan Nieuw Amsterdam aan de Engelsen werd gegeven. Ze noemden het naar de hertog van York in Engeland. Dus daarom New York. Nou, heel kort nog 4 andere feitjes. Nederlanders houden van een goede balans tussen werken en vrije tijd. En wist je dat 45% van de Nederlanders parttime werkt? Dus 20 tot 24 uur per week. We staan dan ook op nummer 1 in Europa met hoeveel mensen er qua percentage parttime werken. Feitje nummer 8 is dat elk jaar Nederland in de top 5 staat of top 10 van meest gelukkige mensen ter wereld. En ook in 2022 staan wij weer op nummer 5. Nou, ik snap het wel. We werken lekker parttime. Elke vrijdag hebben we een vrijmibo. Ja, een vrijdagmiddagborrel. En zelfs ondanks het weer, wat vaak best ruk is, zijn we dus toch erg gelukkig. Feitje 9. Nederlanders zijn de langste mensen ter wereld. Ik geloof dit niet altijd. Ik weet niet of alle landen worden meegerekend. Want ik zie vaak veel Afrikaanse mensen die ook echt heel lang zijn. Maar goed, laten we kijken naar wat de World Population Review zegt. En dat is al jaren op rij dat Nederlanders de langste mensen ter wereld zijn. Mannen zijn gemiddeld bijna 1,84 en vrouwen zijn gemiddeld iets langer dan 1,70 meter. En ik ben 1,73. Ja, dus ik ben iets langer dan gemiddeld. En de laatste gaat over Amsterdam.
Wisten jullie dat Amsterdam helemaal gebouwd is op palen? In elk geval, zeg maar de binnenstad. Daarbuiten weet ik niet. Maar de binnenstad is gebouwd op palen. Want de grond is super zacht. Het is veen. De eerste laag is veen. Daaronder zit wel aarde en zand. Maar zelfs die palen, waar alles op is gebouwd, alle gebouwen en zelfs het station en het Vondelpark, maar die palen beginnen een beetje te verzakken. En daarom zie je ook dat veel huizen schots en scheef staan. Ja, het worden ook wel de dansende huizen genoemd. Ja, dat waren de weetjes. Natuurlijk zijn er veel meer feitjes, weetjes, leuke, interessante dingen. Dus als jij iets weet wat je graag wilt delen, zet het dan in de reacties. Als je nog niet was geabonneerd, maar wel een Dutchie2be bent en meer Nederlands wilt leren met mij, abonneer je dan nu op dit kanaal. Als je deze video leuk vond en mij wilt supporten, geef alsjeblieft deze video een like en zet iets in de comments. En deel mijn video met iemand van wie je denkt dat die dit ook interessant vindt. Want zo help je ook mij om mijn kanaal te laten groeien. Ja, dus oké. Ik wens jullie allemaal een heel mooie dag vandaag. Tot heel snel in de volgende video. Doei!